We kijken vooruit. Het zomerseizoen is nu in volle opgang. En ja, in het najaar komen we weer wat met nieuws. Dus ja, we zijn druk bezig om dit jaar vol te maken met nieuwe nummers. Ja, er ligt weer wat klaar. Interactief weer, zoals de mensen het van ons gewend zijn. Hebben we even niet gedaan. Maar het gaat weer gebeuren met allerlei gekke bewegingen. En de mensen kunnen weer 3 kwartier feesten met een show van de Dikdakkers. Er komt geen cowboy of indiaan in voor. Nee, dat is een tipje waar we echt op zaten te wachten. Ja, dat is inderdaad niet zo. Nee, nou je het zegt. Ja, nou je het zegt. Maar het kan natuurlijk wel. Het kan natuurlijk wel. Maar alles kan. We kunnen alles inpassen. Als de mensen dat willen, dan komen er weer cowboys en indianen. Deze keer geen cowboy of indiaan. Nee. Daarover gesproken, hoe is het eigenlijk met de Cowboys en Indianen, de kindershow? Gaat goed, ja. Dat neemt ook steeds meer betere vormen aan. En ja, we zijn het lekker aan het bijschaven. Af en toe nog heel wat dingen erbij. En ja, de Cowboys en Indianen Kidshow is een hele leuke interactieve kidshow. Die vooral door de week plaatsvindt op scholen. En nu even rustig natuurlijk. Straks weer de campings. Maar straks het nieuwe jaar dan gaan we weer de scholen en de woensdagmiddagen weer invullen met de Cowboys en Indianen Kidshow. Ja, want jongens, hoe overtreffen jullie zo meteen nog eens een keer Cowboys en Indianen? Want dat is toch wel de Dikdakkershit. Ja, maar dat zeiden we net. Die nieuwe plaat komt eraan nu. En die, Nederland, let er maar op. Het gaat gebeuren nu. En ja, wij zijn er klaar. We zijn de oefeningen al aan het instuderen. Oefeningen. En dat is bij ons nog een hele klus, dat weet jij. Een beweging die erbij gaat horen. Ja, hele leuke beweging, hè? Ja. Doe eens voor. Op en neer, heen en weer, van voor naar achter, van links naar rechts. Ja, je kunt niet zo gek bedenken. En vooral heel veel springen. Nee, we kunnen het ook niet voordoen. Want als we het nu voor gaan doen, gaan jullie hele rare dingen bedenken in één keer. Dat moeten we niet willen.